ben Ivar. Ik heb museumvisioen. Ik wil heel veel foto's maken en... Stil! Ja, en wat is direct nou maken? En we aan het drukken we stil. En nou, ik heb weer broken praten. We binnen bij het museum is en het was heel leuk. Hier ik een soort mummikat en mooie vogels en vlinders en kevers en eieren en drukken met bewust en een boekenlegger hebben we dus maken en